Ik had zo naar buiten gehad en toen was er een schaap, die kon ik nooit krijgen, dat kadaver. En, ja, toen had ik de koeien opgehaald en toen kwam dat schaap dat kwam erbij. En die andere schapen die heb ik er in het hok. Die moeten nou heen, maar dat is nou wat. Ja? Ja. Ja, ik kan dat ding nooit krijgen. Hoor. Nee. Nee. Kunnen we die niet vangen? Nee, ik krijg het nooit. Ik kan toch wel een schaap vangen? Als je hem benadert, dan is hij al weg. Ja? Ja. Ik ben geen beesten. Dit is niet een hobby. Dat is een hobby van mij, ja. Dat charmeert je. Met die beestjes omgaan en ja, dat vind ik mooi. Maar dan ben je gek van Kai en dan heeft een hekel op skiën. Ja, je moet er altijd achter een ander houden. En als zij de rechterdam gaan en je weet de linkerdam hebt, dan motiveert dat niet vanzelfs. Een koe is wat rustiger. En als die ook heen moest, dan die geeft hem wel een kadel. Maar een schaap, die zet hem maar door. Dan ben je zelf ook wel aardig rustig. Jawel, ja. Ja, druk, dat maakt de compressor wel. Want hoe oud ben je? Ik ben 25, ben ik. Ja. Ja. Ben ik steeds meer mensen van 24 die krijgen een burn-out. Ja, daar heb ik niet last van. Nee. Nee. Nee, dat moet ver weg komen dan. Ja. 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 Dat is mij direct niet in de stress. Nee. Wat voor werk doe je dan? Ik ben er bij een veehouder in Duinem. Heb ik een heel mooi plakje. Maar dan ben je de hele dag aan het werk, maar Kai. Ja, En dan kom je thuis. dan zit je weer in de kei. Ja. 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 Ja, dan begint de ceremonie weer opnieuw. Ja. Ja, dan weer wat stro erin en nou, voeren. Nou, zo. Ja. Ja. Skiën even op Bullen aan. Ja, schip best op een bul gaan, ja. Ja. Werken nooit met. Maar dan krijg je je net wel dus. Nee. Ja, dan moet ik even een erbij hebben, want alleen dan krijg je hem helemaal nooit. Ken je een poging wagen? Nou, dat moest men niet. Oh. Nee. Dus hij had er gewoon bij Ja, ondertussen. inventaris is het. Ja. Maar dat maakt ik kennen, dan mag je die net druk om. Nee. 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 Ja, nee. Nee, hij moet, eigenlijk moest hij bij die anderen, maar ja, klaar. Als hij dwars wil, dan ga ik er niet dwars. Dan moet hij zijn leven maar leiden hier.